Geachte genodigden, collega's, vrienden, familie. Ik heet u welkom op deze academische zitting waarin wij gaan luisteren naar de inaugurele rede van professor Tim Huyts. Mijn naam is Didier Fouars, ik ben directeur van het ROA en vandaag mag ik ook de rol van de prorector op me nemen, prorector van de Universiteit Maastricht. Bij het ROA werd lang door economen gewerkt aan vraagstukken rond educatie en arbeid. En dat heeft ermee te maken dat educatie leidt tot vaardigheden die van waarde zijn op de arbeidsmarkt. De arbeidsmarkt verandert, vraagt om nieuwe vaardigheden die je leert in het onderwijs. En al lerende leer je ook het een en ander doorgaans. Met dit soort onderzoek is ROA eigenlijk groot geworden met goed impact in wetenschap en beleid. Maar steeds meer zijn de deuren van ROA ook opengegaan voor andere disciplines en andere thema's. En sociologie is een van die disciplines die zijn intrede heeft gedaan bij het ROA. En gezondheid is een van de thema's die ook zijn entree heeft gedaan bij het ROA. En daar zijn we heel erg blij mee. En in het bijzonder ben ik blij ook dat Tim een plek heeft gekregen bij het ROA om vorm te geven aan zijn onderzoek. In zijn leerstoel, dat deels door CAOP en SARDES wordt bekostigd, draagt Tim bij aan het begrip en de relatie tussen gezondheid, educatie, arbeid en wat dat betekent voor ongelijkheden op de arbeidsmarkt en in de maatschappij in het algemeen. Het is overigens niet de eerste leerstoel van professor Huyts. Hij was tussen 2021 en 2023 ook deeltijd hoogleraar in Noorwegen bij het research, bij het Center for Global Health Inequalities Research. In dus Noorwegen. En nu hebben wij Tim lekker voor ons alleen. Tim studeerde cum laude af in Nijmegen en hij promoveerde ook cum laude in Nijmegen. Dat kan niet iedereen nazeggen en die twee cum laude zegt veel over de kwaliteit van het werk van Tim. Hij publiceert in de sociologie en ook in het domein van public health in echt toonaangevende tijdschriften die bij ROA ook mooie publicatiepunten meebrengen. En kijk, daar waar economen zich focussen in hun onderzoek op het nutsmaximalisatie, dus hoe het geld zeg maar, tot geluk kan leiden en tot welvaart in de economie. Daar kijkt Tim op een andere manier naar welvaartsvraagstukken. En hij kijkt vanuit de vraagstuk van positieve health. Het is een thema dat een beetje raakt ook aan wat Amartya Sen, een Nobelprijswinnaar in de economie en ook filosoof, deed rond de capabilities waar hij zich richtte in zijn onderzoek, Amartya Sen, over hoe vrijheden en het kunnen doen en het kunnen zijn van wie je wilt zijn en wat je wilt doen, echt centraal staat. En daar raakt dus de leerstoel van Tim op aan. Dus de capabilities approach en hoe Tim dat ziet en hoe hij dat denkt te gaan onderzoeken, dat gaan we zo meteen naar luisteren. Tim is niet alleen een uitstekende onderzoeker en heeft ook een hele sterke acquisitiekracht. Je kunt zien aan het grote hoeveelheid grote projecten waar hij de leiding aan geeft en wat hij binnenhaalt bij het ROA. Maar hij is ook een man van een hele grote netwerk. Dus ik zei net, die hebben wij, Tim, lekker voor ons alleen, maar dat is niet helemaal waar, want hij heeft heel veel samenwerkingen lopen met collega's binnen ROA, maar ook met andere faculteiten bij FPN, bij FHML en met andere collega's buiten Maastricht. Maar daar zijn we ook ontzettend blij mee, want dat verrijkt ook het soort onderzoek dat we bij ROA doen. Ten slotte, voordat ik het woord geef aan de orator, Tim is ook een voortreffelijk en zeer gewaardeerde collega. Hij treedt niet altijd op de voorgrond, maar is er wel. Hij is scherp en daar wordt naar geluisterd. Hij heeft een enorme positieve inbreng in de manier waarop wij kijken naar het werk bij ROA. En dat is ook iets wat ik graag wil benoemen, voordat hij zelf het woord mag nemen. En ik kan me niet aan de indruk onttrekken dat zijn visie op positief health niet alleen in zijn onderzoek toepast, maar ook in zijn manier van werken en zijn omgang met de collega's. En dat is echt mooi om te zien, Tim. Beste Tim, professor Huyts, All Together Now, mooie titel, maar deze lezing zult u toch zelf moeten verzorgen. Dus ik nodig hierbij uit om plaats te nemen op het podium en ik ga uw plek innemen daar.
geachte prorector, beste collega's en andere belangstellenden, lieve familie en vrienden. Morgen ga je naar een concert. Je loopt de kleine zaal in en je gaat zitten op de eerste rij. Op het podium staat alleen een zangeres. Ze begint te zingen. Je luistert een minuut of twee en dan vertrek je. Je loopt door de stad en belt aan bij een schijnbaar willekeurig huis. Een man opent de deur en loopt voor je uit naar de woonkamer. Daar staat een piano en de man begint te spelen. Na een minuutje knik je een bedankje en je vertrekt weer. Je loopt door de straten tot de stad ophoudt en het veld begint. En je stopt pas weer bij een boerderij om even, heel even, naar een gitarist te luisteren. Er speelt ook nog een trompet op dit concert, verderop in het bos, maar daar ga je niet naartoe. Je hebt nog nooit een trompet gehoord. Maar dat hoeft ook niet, want je hebt thuis een boek met een plaatje daarin van een trompet. En als je 's avonds thuis komt en tevreden op de bank gaat liggen, dan denk je... Wat was dat mooi, vooral het samenspel. En zonder die trompet was het toch niet hetzelfde geweest. Ik denk niet dat je zo echt van een concert zou genieten. Toch is dat hoe we veel andere dingen wel vaak aanpakken. De manier waarop we maatschappelijke problemen oplossen, ons wetenschappelijke onderzoek en zelfs hoe we praten en denken over onze gezondheid en ons werkzame leven. Deze inaugurele reden gaat daarom over het betekenisvol samenbrengen van verschillende aspecten van gezond werken en leren, maar ook van wetenschappelijke ideeën en van mensen. Vandaag wil ik jullie vertellen waarom dit nodig is, hoe we dit kunnen doen en wat het ons kan brengen. Maar om goed uit te kunnen leggen waar ik naartoe ga, moet ik eerst iets vertellen over waar ik vandaan kom. Als zoon van een huisarts werd ik als kind regelmatig aangesproken door ouders van vriendjes. Jouw pap heeft ons weer goed geholpen. Hij is een supergoede dokter. Natuurlijk was ik trots. Als mijn vriendjes ziek zijn, kan mijn papa ze beter maken. Toch wilde ik zelf geen arts worden. Als tiener was ik, net zoals veel andere tieners, vooral bezig met vragen over inclusie, exclusie en verbinding. Wat doen mensen om aansluiting te vinden bij anderen? En waarom is het soms zo lastig om te bepalen waar je zelf nou eigenlijk wel of niet bij hoort? Ik raakte hier zo door gefascineerd dat ik besloot om sociologie te gaan studeren. Ik leerde hoe de sociale omgeving waarin mensen leven en opgroeien ontzettend belangrijk is voor de keuzes die ze maken, voor de kansen die ze krijgen in het leven en dus ook voor hun gezondheid. Mensen met de hoogste inkomens leven bijvoorbeeld 8 tot 9 jaar langer dan mensen met de laagste inkomens. En als we kijken naar de gezonde levensverwachting, zijn de verschillen nog dramatischer. Mensen met de hoogste inkomens leven maar liefst 23 tot 25 jaar langer in goede gezondheid dan mensen met de laagste inkomens. Dit kan zelfs een supergoede dokter niet helemaal oplossen.
Deze gezondheidsverschillen zijn in sommige landen alleen wel veel groter dan in andere. En dit was voor mij erg belangrijk, want het suggereert dat gezondheidsongelijkheid niet onvermijdelijk is. Tijdens mijn promotieonderzoek en ook in mijn loopbaan daarna ging ik onderzoeken hoe dit komt. Dit leverde 3 belangrijke lessen op. De sociale omgeving en het land waar mensen wonen doen er inderdaad enorm toe. De oorzaken hiervoor liggen bij beleid en bij de sociale normen in een land. Zo hebben mensen met kinderen in sommige landen een betere mentale gezondheid dan mensen zonder kinderen, terwijl het in andere landen precies andersom werkt. En dit komt grotendeels door sociale normen over kinderloosheid. Ten tweede wordt gezondheidsongelijkheid veroorzaakt door complexe wisselwerkingen tussen mensen en hun sociale omgeving. Gezondheidsbeleid werkt daardoor lang niet altijd zoals je zou verwachten. In het Europese High News project liet ik zien dat beleid voor het verkleinen van gezondheidsverschillen soms vooral ten goede komt van mensen met een hoge sociale positie, waardoor gezondheidsongelijkheid onbedoeld juist nog verder vergroot wordt. We moeten dus heel goed nagaan hoe verschillende groepen precies reageren op beleid en hierbij niet te blind varen op gemakkelijke aannames. Een laatste les is dat wetenschappelijke theorieën helpen om deze verwachte en onverwachte wisselwerkingen te kunnen duiden. Zo ontwikkelde ik samen met collega's een nieuwe theorie die beter verklaart hoe welvaartsstaten bijdragen aan het verkleinen en vergroten van gezondheidsongelijkheid. Zo kan het bijvoorbeeld averechts werken als voorzieningen voor zorg en sociale zekerheid op papier meer toegankelijk gemaakt worden, terwijl de mensen die deze voorzieningen het hardst nodig hebben, in de praktijk nog steeds te veel hordes ervaren om ze te gebruiken. Toch zijn er ook dingen in deze onderzoekslijn over gezondheidsongelijkheid te weinig aan bod gekomen. We kijken wel naar wisselwerkingen tussen mensen en hun sociale omgeving, maar hoe zit het met wisselwerkingen tussen verschillende aspecten van gezondheid zelf? Het is voor iedereen wel duidelijk dat gezondheid meer is dan alleen fysieke en mentale gezondheid. Vorig jaar vroeg ik aan mijn collega's bij het ROA wat een goede gezondheid voor hen betekent. En uit de antwoorden werd duidelijk dat ieder zijn eigen accenten legt. Van fit zijn tot mee kunnen doen, tot een goede balans tussen mentale en fysieke gezondheid. Ook in mijn eigen onderzoek heb ik naar allerlei aspecten van gezondheid gekeken. Onderzoek naar hoe deze verschillende aspecten van gezondheid onderling samenhangen, is er alleen nauwelijks. Verder ben ik steeds meer vragen gaan stellen bij hoe ik onderzoek doe naar gezondheidsongelijkheid. Een tijdje geleden woonde en werkte ik in Londen. Mijn kantoor stond midden in Whitechapel, een van de armste delen van de stad. Daar is de levensverwachting 78 jaar. En 1 keer per week maakte ik een metroritje van maar 3 stations naar Monument. En Monument ligt in het veel rijkere bankendistrict. Daar is de levensverwachting 8 jaar hoger. In het bankendistrict staat ook de oude St. Mary at Hill Church. En dit is waar mijn koor wekelijks repeteerde. We oefenden eerst alle stemmen apart. Buiten het grotere geheel klonk elke stem vooral vreemd en gekunsteld. Maar altijd kwam gelukkig het moment waarop de koordirigent riep: "All together now." En alles klopte. Alles klopte, toch niet helemaal. Ik stond in het bankendistrict de verbinding te zoeken, terwijl ik in mijn eigen Whitechapel eigenlijk geen contact had met de gemeenschappen die ik onderzocht. In mijn kantoor, achter 3 dubbel beveiligde deuren. Vijf jaar geleden verhuisde ik terug van Engeland naar Nederland om te beginnen aan een nieuwe baan als projectleider bij het Research Centrum voor Onderwijs en Arbeidsmarkt, het ROA. Ik werd vooral binnengehaald om het PIAAC-project rond cognitieve kernvaardigheden te leiden. Dit zijn vaardigheden zoals taalvaardigheid, rekenvaardigheid en probleemoplossend vermogen die nodig zijn om te kunnen participeren op de arbeidsmarkt en in de samenleving.
maar ook om andere, meer specifieke vaardigheden te kunnen ontwikkelen. Dit werk op het gebied van vaardigheden groeide uit tot een tweede onderzoekslijn. Ik deed bijvoorbeeld onderzoek naar kritisch denken en creativiteit bij studenten, naar mismatch tussen vaardigheden en baanvereisten en naar het ontbreken van vaardigheden, bijvoorbeeld bij laaggeletterdheid. Laaggeletterdheid betekent niet dat je helemaal niet kunt lezen en schrijven. Het betekent dat je er moeite mee hebt. Samen met Oda Nordheim bekeek ik bijvoorbeeld in welke omstandigheden laaggeletterden minder drempels ervaren. En we vonden dat dit heel erg afhangt van hoe activerend arbeidsmarktbeleid precies wordt vormgegeven. Ook hier geldt dat goed bedoeld beleid niet altijd werkt zoals verwacht. En dat overheden de burgers die dit beleid het hardst nodig hebben, niet altijd voldoende bereiken. Ook bij dit onderzoek zijn theorieën belangrijk om te verklaren waarom en hoe vaardigheden ertoe doen. En de belangrijkste theorie op dit vlak is de theorie van het menselijk kapitaal. Die stelt dat iedereen over een bepaalde mate van menselijk kapitaal beschikt. En menselijk kapitaal wordt dan gevormd door kennis en vaardigheden. Dit menselijk kapitaal is deels aangeboren, maar het komt deels tot stand door verdere ontwikkeling, bijvoorbeeld in het onderwijs. En volgens de theorie zijn die kennis en vaardigheden essentieel voor het krijgen en behouden van werk en inkomen, maar ook om de productiviteit te verhogen. Maar vaardigheden kunnen ook op andere manieren van waarde zijn. Ze kunnen bijdragen aan het verbeteren van de kwaliteit van leven van mensen. En hen in staat stellen om als volwaardig burger te participeren in de samenleving. En de vraag is dus vooral waar vaardigheden uiteindelijk toe dienen en toe zouden kunnen dienen. En een theorie die hierop inspeelt is, Didier noemde het net al, de capability aanpak. De capability aanpak werd ontwikkeld door econoom en Nobelprijswinnaar Amartya Sen. En Sen stelt dat juist een focus op welbevinden en keuzevrijheid in plaats van op productiviteit ervoor kan zorgen dat mensen het beste uit zichzelf kunnen halen. Niet alleen op het werk, maar ook thuis en als burgers in de samenleving. En hij drukte het zo uit. Human beings are not merely a means of production, but also the end of the exercise. Hierbij gaat het vooral om het vermogen om te kiezen voor een leven dat mensen zelf als waardevol zien. Capabilities zijn hierbij de meer concrete manieren waarop deze keuzevrijheid vorm krijgt. Zoals de mogelijkheid om te werken of de mogelijkheid om een opleiding te volgen. En belangrijk hierbij is dat mensen niet alleen keuzevrijheid hebben, maar ook het handelingsvermogen of agency hebben om daadwerkelijk de mogelijkheden na te streven die zij waardevol vinden. Wat maakt nu dat mensen capabilities en agency hebben? Deels zijn dit hun aangeboren en eerder ontwikkelde talenten en vaardigheden. Hoe die talenten en vaardigheden zich vervolgens vertalen in capabilities en agencies hangt af van een hele reeks persoonlijke en sociale omgevingsfactoren zoals het hebben van een beperking, discriminatie in de werkomgeving of een gebrekkig systeem voor leven lang leren. Het gaat er bij de capability aanpak dus niet alleen om in hoeverre mensen de juiste vaardigheden hebben, maar vooral om in welke omstandigheden ze de mogelijkheden hebben om die vaardigheden te kunnen inzetten en ontwikkelen op een manier die bij ze past. Dit onderzoeken we momenteel in het Horizon Europe Skills to Capabilities project. Toch is er ook kritiek op de capability aanpak. Bijvoorbeeld rond de praktische toepasbaarheid. Beleidsmakers hebben behoefte aan het goed meten van capabilities, maar hoe meet je de mogelijkheid om te kiezen voor een leven dat het meest waardevol is precies? Hiervoor is nog steeds geen goede oplossing gevonden. Verder wordt de praktische toepassing van de capability aanpak belemmerd door het grote aantal factoren dat mogelijk van belang is bij de vorming van de capabilities. Hoe hou je goed rekening met alle kenmerken van individuen, organisaties en samenleving die hierbij een rol spelen? Dit blijft een moeilijke opgave. Mijn eerdere werk bestaat dus vooral uit twee onderzoekslijnen rond gezondheidsongelijkheid en vaardigheden. En onlangs kwam hier nog een derde onderzoekslijn bij, over positieve gezondheid. Waarom heb ik jullie dan toch eerst verteld over die twee andere lijnen, gegeven dat positieve gezondheid de focus is van deze reden?
Deels omdat ik deze onderzoekslijnen ook binnen deze leerstoel blijf voortzetten. Maar ook omdat ik onderzoek naar positieve gezondheid vooral verder kan brengen door mijn 3 onderzoekslijnen samen te brengen. In de rest van deze reden wil ik jullie laten zien hoe dit werkt. Maar daarvoor zal ik eerst kort uitleggen wat positieve gezondheid precies betekent. Wat is positieve gezondheid? Positieve gezondheid is een bredere kijk op gezondheid, waarbij gezondheid wordt gezien als het vermogen van mensen om met de fysieke, emotionele en sociale levensuitdagingen om te gaan en zoveel mogelijk eigen regie te voeren. Het gaat hierbij om meer dan alleen de fysieke en mentale gezondheid van mensen. 6 dimensies staan centraal. Lichaamsfuncties, mentaal welbevinden, zingeving, kwaliteit van leven, meedoen en dagelijks functioneren. Deze kijk op gezondheid werd ontwikkeld door Machteld Huber, een arts die zelf ernstig ziek werd en merkte dat gezondheid veel meer is dan de afwezigheid van ziekte. Positieve gezondheid speelt hierop in door te focussen op wat mensen wel nog kunnen. Ik vind het trouwens ontzettend mooi dat Machteld Huber hier ook aanwezig is vandaag. Machteld Huber ontwikkelde vervolgens samen met onder meer zorgverleners en patiënten een methode om het gedachtegoed rond positieve gezondheid in de praktijk toe te passen. En om op basis hiervan concrete handelingsperspectieven te kunnen bieden. Deze methode wordt vooral gebruikt in de zorgpraktijk, bijvoorbeeld door huisartsen. En hierbij staat het gebruik van een gespreksinstrument centraal. Dat werkt zo. Eerst vult een patiënt een vragenlijst in over de 6 dimensies van positieve gezondheid. De scores op de 6 dimensies worden weergegeven in een spinnenweb. Dat is een diagram zoals jullie dat hier kunnen zien. En op basis van het spinnenweb wordt er dan een gesprek gevoerd tussen een zorgverlener en een patiënt, waarbij besproken wordt hoe het gaat met de patiënt, kijkend naar alle 6 dimensies van gezondheid en de samenhang tussen de dimensies. Op basis van dit gesprek worden mogelijke acties in kaart gebracht om de situatie te verbeteren, waarbij vooral wordt bekeken wat de patiënt zelf kan doen. Inmiddels wordt het gedachtegoed rond positieve gezondheid volop gebruikt door zorgverleners en door andere belanghebbenden in de zorg, zoals beleidsmakers. Hierbij wordt positieve gezondheid deels gezien als strategie voor de preventie van gezondheidsproblemen en het verminderen van zorggebruik. Hier is immers dringend behoefte aan. Mede door vergrijzing en het toename van het aantal mensen met een chronische ziekte stijgen de zorgkosten de komende jaren alleen maar verder en staat de zorgsector onder grote druk. Positieve gezondheid wordt dus al ingezet voor patiënten en cliënten. Maar kan het niet ook toegepast worden voor werknemers? Deze vraag wordt steeds vaker gesteld, in de zorgsector, maar ook daarbuiten. Zo vragen werkgevers zich af of positieve gezondheid ertoe kan bijdragen dat werknemers gezond blijven, zich minder ziek melden en minder vaak uitvallen. Deze vragen zijn goed te begrijpen als je kijkt naar de uitdagingen waar veel organisaties voor staan. Zo is het ziekteverzuim hoog, er zijn flinke personeelstekorten en in de zorgsector bijvoorbeeld worden die tekorten alleen nog maar groter de komende jaren. Bovendien hebben organisaties te maken met allerlei veranderingen die in hoog tempo op ze afgevuurd worden, zoals automatisering, financiële en politieke instabiliteit en ook nog steeds de nasleep van een pandemie. En dit doet een groot beroep op het aanpassingsvermogen van werknemers, maar ook van werkgevers. Maar hoe ervaren werknemers zelf hun werk in deze tijden van verandering precies? De Nationale Enquête Arbeidsomstandigheden geeft hier goed zicht op. Liefst 42% van de werknemers ervaart lage autonomie. Dat betekent dat ze niet het gevoel hebben dat ze zelfstandig te werk mogen gaan en zelf keuzes kunnen maken. Een derde van de werknemers stelt dat het werk wel mentaal en emotioneel veel eisend is. En als er sprake is van een combinatie van lage autonomie en hoge taakeisen, spreken we van stressvol werk. Het is zorgwekkend
dat in bijvoorbeeld de zorg en het onderwijs meer dan 20% van de mensen stressvol werk doet. En dat 41% van de werknemers aangeeft dat er aanvullende begeleiding of dat er aanvullende maatregelen nodig zijn voor het verminderen van de werkdruk en de stress. Verder zegt ongeveer een derde begeleiding of coaching nodig te hebben bij de veranderingen die ze tegenkomen op het werk. En ruim een kwart zegt niet bij deze veranderingen betrokken te worden. Ontwikkelingen onder jongeren beloven al helemaal weinig goeds. Maar liefst een kwart van de werkende jongeren tussen 18 en 34 jaar kampt met burn-out klachten. Jonge mensen ervaren naast onzekerheid ook prestatiedruk, waarbij de personeelstekorten het nog moeilijker maken om nee te zeggen. Veel jonge werknemers worstelen daardoor met de werk-privé-balans, wat het gevoel nog meer versterkt dat ze het op alle fronten niet goed genoeg doen. Dit roept ook vragen op over zingeving. Wat hoop ik te bereiken en bij te dragen? En waar ben ik naar op weg? In mijn werk en in mijn leven. Deze cijfers wijzen zeker op problemen op de arbeidsmarkt, maar ook op potentie. Het is duidelijk dat mensen behoefte hebben aan werk dat ze als waardevol en betekenisvol ervaren. Dat het belangrijk is voor werknemers om hun talenten te kunnen gebruiken en ontwikkelen. Dat er nog veel ruimte is om werknemers daadwerkelijk te betrekken bij nieuwe ontwikkelingen en veranderingen. En dat werknemers niet alleen als werknemer gezien willen worden, maar als mens. De vraag is vooral wat werkgevers en werknemers samen kunnen doen om werknemers het beste uit zichzelf te laten halen. En om ervoor te zorgen dat mensen ook in tijden van veranderingen en uitdagingen kunnen floreren. Zo'n gezamenlijke aanpak is zeker niet onmogelijk. Natuurlijk hebben werknemers en werkgevers hun eigen belangen, maar er is ook een duidelijk gezamenlijk belang. Bijvoorbeeld bij het vergroten van betrokkenheid, bij duurzaam werken en bij het benutten van potentieel. En daarbij moet het ook gaan over wat we samen belangrijk vinden en over wat waarde heeft. En dit is precies waar het gedachtegoed rond positieve gezondheid aanknopingspunten biedt. Wat wordt er op dit moment al gedaan met positieve gezondheid in de werkomgeving? Bij sommige organisaties is het denken rond positieve gezondheid helemaal verweven in het personeelsbeleid en in de leiderschapsvisie. Maar bij veel andere organisaties blijft het bij een workshop. Er zijn immers nog veel vragen over hoe positieve gezondheid op een onderbouwde manier ingezet kan worden. Ook organisaties die wel al volop bezig zijn met positieve gezondheid stellen de vraag of ze het wel goed doen. Dat is niet verrassend. Er zijn wel handreikingen voor het gebruik van positieve gezondheid op de werkvloer, grotendeels gebaseerd op praktijkervaringen, maar er is nog vrijwel geen onderzoek naar positieve gezondheid en werk. Wat ik jullie vandaag vertel over positief gezond werken en leren, heeft daarom ook vooral het karakter van plannen en verwachtingen. De uitdaging is vooral dat positieve gezondheid in de werkomgeving zeker niet precies hetzelfde werkt als in de zorgpraktijk. Een gesprek tussen een patiënt en een zorgverlener is echt anders dan een gesprek tussen een werknemer en een leidinggevende of HR-medewerker. Daarbij is er meestal sprake van een afhankelijkheidsrelatie. Verder weten we uit onderzoek naar gezondheidsongelijkheid dat de sociale omgeving ontzettend belangrijk is voor het slagen van dit soort aanpakken. Werkomgevingen verschillen sterk van elkaar en de manier waarop positieve gezondheid het beste ingezet kan worden dus wellicht ook. Verder is het in de context van werk niet altijd duidelijk wat het doel is van het werken met positieve gezondheid. Werkgevers hebben behoefte aan duidelijkheid hierover, maar hebben ook niet altijd scherp wat ze er eigenlijk mee zouden willen. Gaat het vooral om het bevorderen van gezondheid en welzijn? Of toch om het beperken van verzuim? Vaak gaat het toch ook om andere dingen, zoals het vergroten van werkplezier of betrokkenheid. Maar wordt dit niet expliciet benoemd. Ook voor werknemers is niet altijd duidelijk wat het doel is van het werken met positieve gezondheid. En
Een te sterke focus op gezondheidswinst kan bij werknemers zelfs weerstand oproepen. Tot slot is niet duidelijk of verschillende doelgroepen wel op dezelfde manier baat hebben bij het werken met positieve gezondheid. Initiatieven rond positieve gezondheid en werk zijn meestal gericht op mensen die nu al werken, maar kunnen ze ook worden ingezet voor mensen die juist moeite hebben om werk te vinden. Kortom, het is hoog tijd dat we goed gaan onderzoeken hoe we het gedachtegoed rond positieve gezondheid kunnen vertalen naar de context van werk. Binnen mijn leerstoel heb ik daarom een co-creatieprogramma rond positief gezond werken opgezet, waarbij we dit samen met organisaties gaan doen. Onder meer in het net gestarte promotietraject van Martina Ozaist. Hierbij staan 4 vragen centraal. Onder welke omstandigheden werkt het? In welke organisaties lukt het beter om positieve gezondheid effectief te implementeren? Hierbij kijken we onder meer naar de organisatiestructuur. In hoeverre is er sprake van een top-down benadering? Worden medewerkers betrokken in de besluitvorming? Maar ook de organisatiecultuur is belangrijk. In hoeverre is er sprake van sociale veiligheid? Sluit positieve gezondheid aan bij de bestaande organisatievisie rond gezondheid? En wordt deze visie ook duidelijk en consistent uitgedragen door leidinggevenden? In welke vorm werkt het en wat bedoelen we eigenlijk met het? We onderzoeken daarom ook hoe de implementatie van positieve gezondheid precies vorm krijgt. Blijft het bij eenmalige initiatieven of wordt er ook gezorgd voor borging op de langere termijn? Worden mensen uit alle lagen van de organisatie betrokken bij de initiatieven? En is er daadwerkelijk sprake van gesprekken en dialoog? En moeten werknemers deze gesprekken aangaan met hun leidinggevende of toch beter met iemand anders? En voor wie werkt het? Misschien is eigen regie niet altijd voor iedereen haalbaar. Want uit onderzoek naar bijvoorbeeld gezondheidsongelijkheid weten we dat mensen ook periodes in hun leven kunnen hebben waarbij dat even minder goed lukt. Het is dus belangrijk dat we beter in beeld krijgen wat er moet gebeuren als zelf de regie nemen even niet lukt, als het even niet gaat. Daarbij moeten we ook bekijken of mensen met bijvoorbeeld een beperking minder drempels ervaren bij organisaties die werken met positieve gezondheid. Hoe gaan we deze vragen beantwoorden? We voeren contextanalyses uit, we evalueren de aanpak bij organisaties die al werken met positieve gezondheid, we zorgen voor verdere doorontwikkeling van de aanpak en adviseren organisaties die nog niet met positieve gezondheid werken bij het onderbouwd opzetten van een nieuwe aanpak. We gebruiken hiervoor een combinatie van kwantitatieve en kwalitatieve analysemethoden uit verschillende wetenschappelijke disciplines, zoals Insider Econometrics. Door steeds meer verschillende organisaties in ons onderzoek te betrekken, kunnen we hierbij steeds concreter aanbevelingen doen. Uiteindelijk leren we zo ook welke kernelementen nodig zijn om positieve gezondheid op een succesvolle manier te kunnen inzetten in de werkomgeving. Ik heb hier op dit moment wel al verwachtingen over. Op basis van kennis over positieve gezondheid uit de praktijk en bestaand onderzoek naar gezondheid, werk en organisaties, verwacht ik dat de volgende 6 kernelementen essentieel zijn. Er is sprake van daadwerkelijke samenwerking tussen werkgever en werknemer. En dat betekent dat er binnen de bestaande arbeidsverhoudingen en arbeidsrelaties ruimte is voor deze samenwerking of dat de ruimte hiervoor gecreëerd wordt. Hierbij hoort ook het vaststellen en uitspreken van een gezamenlijk belang en wederzijds vertrouwen. In deze samenwerking ligt de focus op potentieel en talent. En dit betekent dat er niet alleen wordt gekeken naar welke vaardigheden er nodig zijn binnen de organisatie, maar ook naar wat een werknemer in huis heeft. Daarbij kan het ook gaan om onbenut potentieel, bijvoorbeeld van mensen met beperkingen die hun talenten niet voldoende inzetten en ontplooien. Bij het inzetten en ontwikkelen van het potentieel ervaren werknemers ruimte voor eigen regie. En is duidelijk welke rol ze zelf hebben. En dit vraagt ook om het accepteren van een gedeelde verantwoordelijkheid tussen werkgever en werknemer. Het inzetten van een potentieel gebeurt op een duurzame manier en dat betekent dat er steeds aandacht is
voor zowel de korte als de langere termijn en dat werknemers gedurende hun werkzame leven in staat blijven om keuzes te blijven maken over hoe ze hun potentieel kunnen inzetten en ontwikkelen. Daarbij wordt er niet alleen gekeken naar de werknemer tijdens werktijd, maar naar de hele mens. En naar een goede balans tussen werk en andere domeinen van het leven. En deze balans kan er op verschillende momenten gedurende de levensloop anders uitzien. En tot slot worden deze processen concreet gemaakt en geborgd door het onderhouden van een dialoog, zowel tussen als binnen lagen van de organisatie, bijvoorbeeld in de vorm van regelmatige gesprekken. Ik heb het tot nu toe vooral gehad over positief gezond werken. Maar hoe past positief gezond leren in dit verhaal? Deels gaat het hierbij om leven lang leren tijdens het werkzame leven, dus als mogelijke uitkomst van positief gezond werken. Toch kijk ik binnen deze leerstoel ook naar positieve gezondheid in het onderwijs. En dan met name naar mbo, hbo en universiteit. De studenten van nu zijn immers de werknemers van morgen. En positieve gezondheid kan ook de potentie hebben om mensen te helpen bij een goede start van hun arbeidsloopbaan. In hoeverre kan een aanpak gebaseerd op positieve gezondheid studenten helpen om veerkracht te ontwikkelen, om de balans te leren bewaken tussen werk en studie en andere domeinen van het leven, en om bij de start van de arbeidsloopbaan keuzes te maken die bij ze passen? Om deze vragen te beantwoorden ga ik de samenwerking aan met onderwijsinstellingen die positieve gezondheid inzetten voor hun studenten, waaronder ook onze eigen universiteit. Daarbij is het niet alleen belangrijk om concrete toepassingen van positieve gezondheid in de onderwijspraktijk te onderzoeken. We moeten vooral bij kinderen ook beter begrijpen hoe we ervoor kunnen zorgen dat het ontwikkelen van vaardigheden samen kan gaan met een goede gezondheid en dat leerlingen op een gezonde manier het beste uit zichzelf kunnen halen. De ontwikkelingen in de gezondheid en de leerprestaties van tieners zijn immers echt zorgwekkend. Hierbij raken mijn plannen ook mooi aan de leerstoel van Mark Levels, collega-hoogleraar bij het ROA. Hij richt zich juist ook op de rol van gezondheid bij de ontwikkeling van vaardigheden in het onderwijs. En zo zijn we bijvoorbeeld samen betrokken bij het promotieonderzoek van Lisanne Vonk rond gezonde scholen en bij het Early Predictors of School Success project, of EPOS, waarin we samen met een multidisciplinaire groep collega's de wisselwerking tussen de gezondheid en het schoolsucces van kinderen onderzoeken. Daarbij kan het gedachtegoed rond positieve gezondheid ons wel inspireren. We brengen de gezondheid breed in kaart en besteden hierbij ook aandacht aan veerkracht. Ik zei eerder al dat we vaak het meest leren uit onderzoek dat goed theoretisch ingebed is. En natuurlijk wordt er al decennia lang theoretisch onderbouwd onderzoek gedaan naar de relatie tussen gezondheid en werk en leren, naar duurzame inzetbaarheid en veerkracht en naar succesvolle interventies op het gebied van gezondheid binnen organisaties. En natuurlijk kunnen we uit de resultaten van dit onderzoek ook veel leren dat relevant is voor positieve gezondheid. Zo zijn er bijvoorbeeld parallellen tussen de rol van eigen regie bij positieve gezondheid en het Job Demands Resources model, de self-determination theorie en de theorie rond psychologisch kapitaal. Maar ook de capability aanpak past hier goed. De capability aanpak kijkt ook naar handelingsvermogen en eigen regie en maakt het mogelijk om nog breder rekening te houden met wat belangrijk is voor werknemers. Maar de capability aanpak biedt vooral meer ruimte om de rol van de sociale omgeving te onderzoeken. Niet alleen de werkomgeving, maar juist ook de thuisomgeving en de samenleving in bredere zin. En om zo te kijken naar de hele mens in plaats van alleen de mens als werknemer. Omgekeerd kan de focus op positief gezond werken en leren ons ook helpen om de capability aanpak beter praktisch toepasbaar te maken. Hier wordt het verhaal een beetje technisch, dus ik zal het kort houden. Het echt direct meten van de capability zelf blijft een uitdaging. Wat we wel beter kunnen meten, is hoe de keuzeruimte die centraal staat bij de capabilities precies vorm krijgt. De keuzeruimte van mensen wordt nooit alleen door henzelf gecreëerd, maar is het resultaat van een samenspel met hun sociale omgeving.
Maar hoe kunnen we dit samenspel goed onderzoeken? Ik stel een vernieuwing op de capability-aanpak voor, waarbij het proces waarin werknemers, werkgevers en andere betrokkenen samen de keuzeruimte bepalen, centraal staat. Wat we hierbij dan ook vooral moeten meten, is niet zozeer een eindeloze lijst kenmerken van individuen, organisaties en samenlevingen, maar kenmerken van het proces. De kernelementen voor positief gezond werken, die ik eerder beschreef, zijn precies dit soort proceskenmerken. Bijvoorbeeld, wordt er daadwerkelijk samen bekeken of wat belangrijk is voor de werknemer past bij wat belangrijk is voor de organisatie? Is er binnen de regels en normen van de organisatie ruimte voor eigen regie van de werknemer? Zo ja, dan verwacht ik dat er meer ruimte is voor mensen om het beste uit zichzelf te halen op een manier die bij hen past. Om dit te vertalen in concrete hypothesen die we ook daadwerkelijk kunnen toetsen, brengen we de capability-aanpak samen met inzichten uit twee andere theoretische stromingen. Het institutionalisme en het complex systems perspectief. Ik heb inzichten uit mijn onderzoek naar gezondheidsongelijkheid en vaardigheden samengebracht voor een nieuwe onderzoekslijn over positief gezond werken en leren. Maar breng ik het onderzoek naar gezondheidsongelijkheid en vaardigheden zelf hier ook verder mee? Jawel. Onderzoek naar vaardigheden wordt verrijkt met een nieuwe, praktisch toepasbare en toetsbare invulling van de capability-aanpak. Deze kan ook worden ingezet voor andere vraagstukken over hoe vaardigheden ingezet en ontwikkeld worden, zoals bijvoorbeeld laaggeletterdheid. Mijn plannen hebben ook implicaties voor onderzoek naar de toekomst van werk. In dit onderzoeksgebied wordt er volop bekeken welke vaardigheden mensen nodig hebben om mee te kunnen blijven draaien op de arbeidsmarkt van morgen. Vanuit de capability-aanpak zouden we daarbij niet alleen moeten onderzoeken hoe we mensen toekomstbestendig maken, maar ook hoe we de toekomst mensbestendig houden. Om ervoor te zorgen dat mensen werk doen dat bij ze past, kunnen we medewerkers reskillen en upskillen, maar we kunnen daarnaast ook werken aan het anders inrichten van organisaties, zodat we slimmer gebruik kunnen maken van de talenten van mensen. Het gaat daarbij dus niet alleen om duurzame inzetbaarheid, maar ook om het duurzaam benutten en ontwikkelen van potentieel. Onze collega's van het Centrum Inclusieve Arbeidsorganisatie, CIAO, aan onze universiteit, zijn al bezig met onderzoek en praktijkoplossingen op precies dit gebied. Voor onderzoek naar gezondheidsongelijkheid kunnen we beter gaan kijken naar de wisselwerking tussen verschillende dimensies van gezondheid. Hierbij toetsen we dan niet zozeer een aanpak op basis van positieve gezondheid, maar bekijken we hoe een multidimensionaal perspectief op gezondheid ons kan helpen om gezondheidsongelijkheden beter te begrijpen. Hoe hangen verschillende aspecten van gezondheid met elkaar samen bij het verklaren van ongelijkheden in de onderwijs- en beroepsloopbaan? Dit soort vragen kunnen we beantwoorden met goede gegevens over verschillende dimensies van gezondheid. Zoals bijvoorbeeld een nieuwe module over gezondheid in de European Social Survey, waarvoor ik mede verantwoordelijk ben. Hoe ga ik dit allemaal aanpakken? Natuurlijk staat of valt mijn onderzoek ook met samenwerking. Samenwerking op zich is zeker niets nieuws in de wetenschap. We werken aan projecten met mensen uit verschillende wetenschappelijke disciplines die elkaar mooi aanvullen en maatschappelijke organisaties, overheden en bedrijven worden voortdurend direct betrokken in wetenschappelijk onderzoek. Maar in hoeverre worden de mensen die in het onderzoek centraal staan zelf ook betrokken bij het opzetten en uitvoeren van het onderzoek? Ook dit gebeurt natuurlijk wel al regelmatig, maar de manier waarop blijft vaak beperkt en dat is een gemiste kans. Want actieve deelname van alle betrokkenen aan het hele onderzoeksproces vergroot niet alleen het draagvlak voor nieuwe aanpakken, maar zorgt er ook voor dat ze beter aansluiten op de daadwerkelijke situatie in de praktijk. Gelukkig is dit de laatste jaren erg veranderd. En ook in Maastricht zijn er al volop mooie voorbeelden van co-creatieonderzoek waarbij alle doelgroepen van meet af aan betrokken worden.
Zo doen collega's bij het ROA samen met organisaties echt pionierend onderzoek naar de invloed van AI op de toekomst van werk in het AI Economics project, geleid door Marie-Christine Vreguin. Bij de Maastrichtse gezondheidswetenschappers is er bijvoorbeeld het recente proefschrift van Emily Hazelzet, waarbij werknemers actief betrokken werden bij het opzetten van een nieuwe aanpak rond duurzame inzetbaarheid. En verder is er het inspirerende werk van collega-hoogleraar Gera Nagelhout, die onder meer mede-organisator is van een adviesgroep van mensen die met weinig geld moeten rondkomen. Ik mocht eerder dit jaar bij deze groep aanschuiven en heb hier heel veel van geleerd. Bijvoorbeeld dat we niet bij voorbaat moeten denken dat mensen die minder te besteden hebben ook minder goed in staat zijn om zelf de regie te kunnen nemen. En zelf heb ik eerder dit jaar in co-creatie gewerkt met een geweldige groep vrijwilligers van Stichting At Ease, die als missie heeft om jongeren een veilige plek te bieden waar ze zich gehoord voelen. En ik vind het fantastisch dat een aantal mensen van de adviesgroep en van Stichting At Ease vandaag hier aanwezig zijn. Ook onderzoek naar positief gezond werken en leren heeft baat bij een co-creatieve aanpak. En gegeven alle samenwerkingen die er zijn binnen en buiten de universiteit, zijn er volop kansen toe om dat ook voor dit onderwerp zo aan te pakken. Natuurlijk kosten dit soort samenwerkingen wel tijd. En soms nemen ze extra risico's met zich mee. Maar om te kunnen gaan met de kolossale uitdagingen die we zien in de zorg, in werk en in onderwijs, is het simpelweg nodig om buiten de gebaande paden te treden en om echt te investeren in samenwerking, waarbij het gezamenlijke belang dat er wel degelijk is, benoemd wordt en vooropgesteld wordt. Dit vraagt om commitment, om wederzijdse ondersteuning, om vertrouwen en om lef. Samenwerking gaat uiteindelijk ook om samen werken. Voor deze oratie vroeg ik aan mijn collega's wat togetherness in work voor hen betekent. Ik kan niet alle antwoorden laten zien, maar toon hier een kleine greep. Het illustreert dat er ook hier sprake is van meerdere facetten die elkaar niet uitsluiten, maar aanvullen en die aangeven wat mensen belangrijk vinden. De uitdaging is dan vooral om deze verschillende perspectieven bij elkaar te blijven brengen. Hoe verhouden de medewerker en de groep zich hierbij tot elkaar? Een van mijn collega's drukte mooi uit waar het uiteindelijk om gaat. Mijn steentje bijdragen door mijn ervaring en persoonseigenschappen toe te passen binnen mijn functie om er zo een mooi kloppend geheel van te maken. Wat is hierin mijn eigen rol als hoogleraar? Een hoogleraar heeft niet alle antwoorden, maar stelt de juiste vragen. Een hoogleraar regelt niet alles zelf wel even, maar kan de juiste mensen bij elkaar brengen en tot hun recht laten komen. Ik kan niet alles en dat is ook niet erg. Toch is juist dit voor mij een uitdaging en ik vind het soms moeilijk om bij anderen aan te kloppen. En toch heb ik voor deze oratie wel om hulp gevraagd. Want veel van de mooie afbeeldingen, filmpjes en quotes die jullie vandaag gezien en gehoord hebben, komen van collega's. En dat geldt ook voor de foto's die hier zojuist vooraf ook gemaakt werden. Waarom heb ik dit gedaan? Om te laten zien dat onze collega's altijd nog meer talenten in huis hebben die we nog niet van ze kennen. Maar ook omdat het ergens vreemd is dat in deze tijden van team science nog steeds maar één iemand aan het woord is bij een oratie. Uiteindelijk doen we dit echt samen. Tot slot is het belangrijk dat ik zelf ook op een gezonde manier mijn werk doe. Om zelf ook het beste uit mezelf te kunnen blijven halen. Maar ook omdat ik als hoogleraar een voorbeeldfunctie heb. De zorgwekkende ontwikkelingen in de mentale gezondheid van jongeren treffen natuurlijk ook de universiteiten. Onder promovendi kampt zelfs ruim een derde met mentale gezondheidsklachten. Op een gezonde manier op hoog niveau werken kan, ook in de wetenschap. En er ligt een taak voor ons als hoogleraren om te laten zien hoe.
Door zichtbaar te maken hoe wij de balans tussen werk en privé bewaken en hoe wij zelf keuzes maken en door van anderen en van onszelf te accepteren dat niet perfect toch vaak goed genoeg is. Ik ben blij dat ik in een omgeving werk waar hier aandacht en ruimte voor is. Tot slot, een woord van dank. Want ook de weg naar deze leerstoel was alleen mogelijk door samenwerking met anderen. Ik wil de Universiteit Maastricht en het ROA bedanken voor het in mij gestelde vertrouwen. In het bijzonder Pamela Habibovic, de rector Magnificus, Marielle Heltjes, de decaan van de School of Business and Economics en Didier Fouage, de directeur van het ROA. Didier, deze leerstoel is er zeker ook aan te danken dat jij hier hard voor gemaakt hebt. Didier's voorgangers als ROA-directeuren, Andries de Grip en Rolf van der Velde, wil ik bedanken voor de kansen die ze mij gaven om me bij het ROA te ontwikkelen en om aan mezelf te werken. Verder wil ik alle ROA-collega's bedanken voor hun steun en samenwerking en voor hun input voor vandaag. Wat een prachtige groep zijn we samen. Ik ga jullie niet allemaal persoonlijk bedanken, want inmiddels zijn jullie echt met te veel om op te noemen. Vooral Mark Levels wil ik bedanken. Mark, je hebt een aanzienlijke rol gespeeld bij de totstandkoming van deze leerstoel en ik vind het prachtig om binnen jouw onderzoekslijn rond health skills en inequality samen te werken. Daarnaast werk ik met veel plezier samen met andere collega's bij de School of Business and Economics, maar ook bij andere faculteiten van deze universiteit. Veel dank daarvoor. Mijn leerstoel wordt voor 20% bekostigd door SARDES en het Centrum Arbeidsomstandigheden Overheidspersoneel, het CAOP. Ik wil met name oud-directeur-bestuurder Philip Geelkerke en de nieuwe directeur-bestuurder Marjolein Olden-Monnikhoff van het CAOP, de Stichting Bestuur Leerstoelen van het CAOP, directeur Helene Verstegen van SARDES en directeur Karen van Ruiten van Alles is Gezondheid bedanken voor het in mij gestelde vertrouwen. Dank ook aan Loes Hodemakers voor de ondersteuning. Ik wil ook Lisbeth van Wely, die namens SARDES betrokken was bij de totstandkoming van de leerstoel, bedanken voor haar toewijding en begeleiding in dit proces. De regelmatige overleggen die ik heb met mensen van het CAOP en het Institute for Positive Health zijn erg waardevol voor mij. Dank jullie wel daarvoor. Met niemand werk ik zo intensief samen als met mijn promovendi. Anna, Babs, Ines, Lisanne, Lydia, Martina en Sabine. Dank jullie wel voor de fijne samenwerking. Jullie ontwikkelen allemaal jullie eigen geluid. En ik vind het mooi om hieraan bij te dragen. Bij het ROA ben ik daarnaast ook mentor van andere onderzoekers. Ook dit is een vorm van samenwerking, want soms voelt het alsof jullie ook een klein beetje mijn mentor zijn. En zo moet het, denk ik ook. Dank jullie wel, Danique, Evi en Sanne. Sinds het begin van mijn loopbaan heb ik mogen samenwerken met tientallen mensen en ik kan niet iedereen bij naam noemen, maar ik wil vooral mijn promotor Gerbert Krijkamp bedanken. Gerbert, bedankt voor de ruimte die je me tijdens mijn promotietraject geboden hebt om een eigen pad te kiezen. Dat is ontzettend belangrijk voor mij geweest. Vrienden en familieleden, wat ontzettend fijn dat jullie er vandaag bij zijn. Ook jullie ga ik niet allemaal noemen, maar jullie zijn allemaal op jullie eigen manier belangrijk voor mij. Guido, Hans en Mark, bedankt voor het aanhoren van mijn theorieën in ongepolijste vorm. Pap en mam, bedankt voor alles wat jullie mij gegeven hebben. Het is fijn om weer dichter bij elkaar te wonen. Nick, Jule, Felix en Milou, Galia, Misha, Vova en Diana, dank ook voor jullie steun. Rick, bedankt voor je mooie muzikale bijdrage voor vandaag. Ik wil ook mijn oma Rian noemen, die eerder dit jaar overleed en die mij leerde wat verwondering is. Om de juiste vragen te blijven stellen is verwondering onontbeerlijk. Irishka, we've been together as together can be, since the day we met, almost 10 years ago in London, and your support has been immense.
and I would really not be standing here today without you. And I'm happy that I could also give you the stage for a little bit at the start of the lecture, so that everyone could hear what an incredibly talented singer you are. I'm very proud of how you also developed as an outstanding singing and piano teacher. You are a living example of resilience and an inspiration to me. Thank you. Jonas, je bent nog te klein om vandaag naar mijn verhaal te luisteren en dat is misschien maar goed ook. Je zou vooral vinden dat ik veel te lang aan het praten ben. Dank je wel voor de spiegel die je mij voorhoudt. Met jou en mama samen liedjes zingen. Samener dan dat kan niet. Het is tijd om af te ronden. En daarvoor ga ik nog één keer terug naar Samenspel. En naar Engeland. De jonge Britse band Black Country New Road stond een paar jaar geleden op het punt om een tweede album te presenteren toen de leadzanger plotseling wegviel. De band dreigde uit elkaar te vallen, want hoe ga je verder zonder leadzanger? Toen kregen de bandleden een idee. Wat als we nou allemaal leadzanger worden? Het resultaat is een album waarop alle 6 overgebleven bandleden letterlijk hun eigen stem laten horen. En in het eerste nummer zingen ze samen "Look at what we did together." Niet alle doelen worden precies zoals gepland behaald. En dit moeten we zeker als wetenschappers juist blijven omarmen. Daarom is de manier waarop we samenwerken minstens zo belangrijk als wat we uiteindelijk met onze samenwerking beogen te bereiken. Als hoogleraar ben ik daarbij maar één van de leadzangers, met als speciale taak om ervoor te zorgen dat ieders geluid zo goed mogelijk tot zijn recht komt. Dat is wat mijn werk waarde geeft. Als ik ooit de kans krijg om met jullie terug te kijken en dan kan zeggen, "Look at how we work together," heb ik mijn doel bereikt. Je hebt gelijk, lieve jongen. We praten samen verder. Ik heb gezegd. Samenbrengen, dat heb jij gedaan op 2 manieren. De mensen samenbrengen is net zo belangrijk, laat je zien, dan je onderzoekslijnen bij elkaar samenbrengen. Ik denk dat is een hele mooie boodschap die wij met z'n allen meenemen. En ik hoop uiteraard dat je die visie die je ontwikkelt, die je verder onderzoekt, die je positief helft, leerstoel, ook inderdaad in de werkpraktijk van het GOA meegeeft. Normaal gesproken bij academische zitting horen vragen, maar dat gaan we nu niet doen. De vragen kunnen straks aan Tim zelf vragen. Wat wij nu wel gaan doen is de aula verlaten en dat gaan we proberen op een ordentelijke manier te doen. Eerst de orator, de hoogleraren en dan de rest van de zaal. We gaan met z'n allen naar de refter, dacht ik daar. Hè? Tim, ik kijk even naar jou, want... Ja, daarachter, hè, de refter, dat is hier de zaal uit, links en dan rechts en dan de gang doorlopen. De hoogleraar gaat in de rij staan om de orator te feliciteren. Ik zal jullie willen vragen de zaal om even alvast een drankje te nemen, met elkaar te babbelen en pas later de orator gaan feliciteren. Dank jullie wel en wij sluiten de sessie.